Natuurlijk moest bagger. Anders bijna ook een tapa economia even liever slip tapu helemaal. Smade die op kritiek de vindt aan de nodig voor bagger. Bika una op novo scheepvaartverkeer voor rechtvaardig oppo. Dat was aan die no true. Dat nou want reden zij de mexana liba na moro beste liba jasan dati. O op moro lectuar voor onder sipi wan jari. Hoe zijn de meeste op 60 na moro lek 60 na afu meter diepgang van nodu. Tanga 7 meter tanga 80 meters refi. En dat no de, dat gewoon weg no de. Sipi ik ben een minder lading. Denk ik exemple de wa onder container udu, asmokkel udu. Die tanga bakabika asipi na bema lade moro dipi. Es atori dat not true. Na wel moro op 10 sipi. Dat ik denk alleen arde sipi voor before. Den obradi aserefi. Maar de wel op a diepgang. En dat man boom vast de kan ora vaargeel op. Wan beperking de, maar dat begelde ook toe denk liboya die dat baka die den alleen arde sipi. Tak a IMO-regeling. Er schrijft more clearance regels voor dan lekkie wan 10 komitang wan 10 tang 5 jari before. Maar u op novo scheepvaartverkeer die dan wan boom vast voor kan sipi. Nanga afasi voor aloos etjara sipi natuurlijk ook toe. Die atapan juist die vast kan ora vaargeur op. En ondanks een kandidaat no boenzo van de IMO-regel, die actie more clearance. Na gewoon een veiligheidssani. Waher Tori, zeiden ik de voer dat in, maar dat ook toe te maken naar een milieu. Tuurlijk moest bagger. Anders bijna ook een tapa economia. Anders a heliba o slip tapu. Anders ook een tapa haven toch, even liba slip tapu helemaal. En pette mara we bij smer olifono. Pette mara like exemple yo feni mail. Peo bij de goedere fiete mara. Not more ino manchaka in zee. En dat na kan de wan uiterste in atori. En alle uiterste op wasan na mindri. I wans don ten amoro lagi uiterste. Of i wans don na in atra uiterste. Tak atapo maximaal na efficiënt fasi i kan profiteren.